Laudatio Sceptische Put 2019. Dames en heren, de Sceptische Put is een zeer bijzondere prijs. Hij is immers niet als een compliment bedoeld, wel in tegendeel. De prijs wordt toegekend aan wie zich bijzonder onkritisch uitlaat of opstelt over pseudowetenschap. In principe is het niet moeilijk om een gegadigde voor de prijs te vinden, jammer genoeg. Er valt immers heel wat te zien of te horen over pseudowetenschap op de meest onkritische, ja zelfs bedriegelijke wijze. Wie via Google zoekt op woorden als paragnost, astrologie of bachbloesemtherapie, vindt meteen tientallen, zo niet honderden, onkritische pagina's over deze onderwerpen. Maar om het aanzien van de prijs te behouden, wordt de Sceptische Put in de praktijk voorbehouden aan een min of meer respectabel persoon of instelling van wie je dergelijke houding niet meteen zou verwachten. Zodanig dat verontwaardigde ondertoon van deze prijs gepaard gaat met een oprechte teleurstelling en tegelijk met de hoop dat de betrokken persoon of instelling zich zal verbeteren. Wat kan er nu respectabeler, wat kan er nu belangrijker zijn dan het onderwijs? We hebben het in de voorbije maanden moeten meemaken hoe onze jeugd door de alomvattende pandemie voor een groot deel van onderwijs gespeend bleef. En wat kan er meer laakbaar zijn voor een onkritische houding tegenover onzin dan een erkende en gesubsidieerde instelling voor hoger onderwijs? Zo'n instellingen bestaan helaas in de Vlaamse onderwijswereld. Het gaat om twee van de grootste hogescholen in Vlaanderen, gerekend aan het aantal studenten. Wat lezen we over het aanbod van deze hogescholen? Een opleiding postgraduaat acupunctuur. Daarbij staat de volgende uitleg. Van de ene hogeschool: experts maken je wegwijs in de traditionele Chinese acupunctuur, jij verruimt je medische blik. Wie die experts zijn, staat er niet bij. Maar wat verder krijgen we wat te lezen? Acupunctuur vormt samen met massage en bewegingsleer, kruiden en voeding het fundament van de traditionele Chinese geneeskunde. Je verdiept je in eeuwenoude know-how en jarenlange ervaring. Je bekijkt de mens en welzijn vanuit een heel open perspectief over de grenzen van de klassieke gezondheidszorg heen. Voor de andere hogeschool lezen we het volgende. De acupunctuur vertrekt vanuit de gedachte dat lichamelijke en geestelijke klachten worden veroorzaakt door verstoringen in de energiehuishouding van het lichaam. Met acupunctuur worden deze verstoringen hersteld. Zo zet acupunctuur het lichaam en de geest aan om zichzelf te bevrijden. Het is een ideale therapeutische techniek om bijvoorbeeld pijnklachten te bestrijden. Dat dit geen klassieke gezondheidszorg is, dat zal wel. Maar is er één reden om vertrouwen te schenken aan de therapie van naaldenprikken? Om te beginnen is de acupunctuur niet zo even oud en gerespecteerd in China als ze zelf laat uitschijnen. Maar dat is bijzaak. Kern van de zaak is dat de werking van de acupunctuur niet bewezen is en ze is gebaseerd op een bedriegelijke en een niet-wetenschappelijk onderbouwde theorie. Om met dat laatste te beginnen, citeer ik ons erelid Jan-Willem Nienhuis, behalve scepticus ook een kenner van de Chinese cultuur. Wat zegt Nienhuis? Hij zegt: de acupuncturisten geloven grosso modo dat je een ziekte kunt genezen door op specifieke plaatsen met dunne naalden in te prikken. De klassieke theorie erachter kost weliswaar zeeën van tijd om die in de hoofden te proppen, maar is zo onzinnig dat we het daarover niet eens hoeven te hebben. Moderne theorieën proberen te verklaren waarom dat geprik pijnen zou kunnen dempen. Het zij door het lichaam aan te zetten tot productie van endorfines. Dat zijn door het lichaam geproduceerde morfine-achtige stoffen. Of het zij door de pijnzenuwen in hun gebruikelijke werking te belemmeren. Deze theorieën hebben echter ernstige beperkingen. Ze verklaren eigenlijk alleen pijnbestrijding, terwijl acupuncturisten beweren dat ze veel meer kunnen dan alleen pijn onderdrukken. Verder is onduidelijk waarom je in die speciale punten moet prikken. Tot zover het citaat van Jan-Willem Nienhuis. Er is in de voorbije decennia veel onderzoek gedaan naar de effectiviteit van acupunctuur en die waren op zijn zachtst gezegd teleurstellend. Uit meta-analyses gedaan door onder meer professor Edzard Ernst blijkt dat niet kon worden aangetoond dat acupunctuur helpt bij het behandelen van onder meer nek- en rugpijn, artrose, tenniselleboog, astma, oorsuizen, overgewicht en roken. Bij bepaalde gevallen van pijnbestrijding, zoals bij hoofdpijn, lijkt het plaatsen van naalden mogelijk een effect te hebben. Maar dan blijkt ook dat die naalden niet per se geplaatst moeten worden volgens de theorie van de acupunctuur. Met andere woorden, of de naald geplaatst wordt op een zogenaamde meridiaan of op een andere plek, dat doet er helemaal niet toe. De vraag is dan ook of het hier niet meer gaat om het bekende placebo-effect.
Onze betreurde erevoorzitter Willem Bets had het al eerder zo samengevat. Prikken en naalden kan in bepaalde gevallen de pijn verlichten, maar je moet daarvoor niet in China gestudeerd hebben. We kunnen daar nu aan toevoegen dat je daarvoor niet aan de Karel de Grote Hogeschool of de Ho-West moet gaan studeren, want het is dus daar dat die opleiding gegeven wordt. Bovendien, zo zegt de Karel de Grote Hogeschool, verloopt de opleiding in samenwerking met het Opleidingsinstituut voor Traditionele Chinese Geneeswijzen. Ook Ho-West werkt samen met zo'n instelling, namelijk het Instituut voor Complementaire Zorgopleidingen. Beide instituten zijn louter privé-instellingen die aan indrukwekkende tarieven cursussen over alternatieve geneeswijzen geven. Het verschil tussen de twee is dat het ene, het Opleidingsinstituut voor Traditionele Chinese Geneeswijzen, zich blijkbaar beperkt tot geneeswijzen van Chinese huizen. We gaan hier niet dieper op dit aanbod in. Alleen dit. Volgens dat instituut levert de traditionele Chinese geneeskunde over het hart, de lever, de nieren enzovoort een heel andere invalshoek dan wat er klassiek in de westerse geneeskunde onder verstaan wordt. Tja, de oude Grieken hadden daar ook een aparte invalshoek op, die niet meer gebruikt wordt natuurlijk. Onder meer omdat Harvey in de 17e eeuw ontdekte dat het hart een pomp is en niets anders. Traditionele Chinese geneeskunde bestaat uit totaal verouderde opvattingen over lichaam en gezondheid. Een deel daarvan is ronduit magisch te noemen, of gebaseerd op bijgeloof. Zoals de opvatting over de stimulerende vermogens van de hoorn, van de neushoorn of de penis van een tijger, met alle gevolgen van dien voor deze zeer bedreigde diersoorten. Skepti heeft indertijd een schandaal aangeklaagd van vrouwen wier nieren beschadigd werden omdat ze Chinese kruidenmengsels hadden ingenomen om te vermageren. En met dit soort opvattingen wil een hogeschool zich binden? Als SCEP willen we een krachtig signaal sturen naar de onderwijswereld. Maak geen reclame voor dubieuze praktijken. Span u in om mensen op te leiden volgens wetenschappelijk verantwoorde opvattingen. Die mensen hebben we dringend nodig, zo is in de voorbije maanden gebleken. Dames en heren, het is jammer dat een hogeschool door zijn opleiding en door dergelijke opleidingen aan te bieden, dit soort reclame brengt. Daarom gaan de Sceptische Put 2019 naar de Karel de Grote Hogeschool en de Hogeschool West.